Odi Bradangasa, Jaude Baka Culturu TV. En natuurlijk, alles Ude bij Bradangasa. Het is een dag weer om niet te vergeten. We zijn vandaag hier te Amsterdam. En we zijn benieuwd natuurlijk wat er hier gaande is. Met wie hebben we het genoegen? Nou, u hebt het genoegen met zuster Diana van Rij, voorzitter van de Federatie Nederland. En wat er hier gebeurt is de feestdag van de dienaren, de afleggers van Afro-Surinaamse afkomst. Wij werken het heel jaar door. Zijn we ten dienste van nabestaanden, overledenen. En vandaag is onze feestdag, dat we ons even rusten en feesten met elkaar, bij elkaar komen. Geweldig. En met u hebben we ook het genoegen gezien. Ook een meneer hier staan. Ja, wie bent u? Wat doet u? Ik ben broeder Ricardo Lemmer. Ik ben de ceremoniemeester voor vandaag. Ik mag het programma aan elkaar praten. En ook groeten naar alle kijkers enzovoort. Ik ben blij ook dat de Dinari-Day ook meer zichtbaarder is voor de omgeving. En we gaan een prachtige dag hebben met rituelen. Maar bovenal ook voor ogen houden het werk wat wij doen. De afleggers, de mensen die de laatste zorg vrijwillig toedienen aan families. Een van de diensten voor de mensheid, een van de diensten van barmhartigheid die niet onderschat mag worden. En natuurlijk, ze zijn nederig, sakafassi, begrijpt u. Maar vandaag is een dag waar ze beloond worden voor het goede werk, met elkaar, voor elkaar. Fantastisch. Blij dat we hier mogen zijn, ook om dit mee te mogen maken. Vooral voor de kijkers, zodat ze begrijpen wat dit inhoudt. Wij allemaal verliezen wel eens iemand. En dan is het natuurlijk iets om te weten. En daarom ben ik blij dat we hier mogen zijn. Zo'n dag, hoe is het ontstaan? Is het voor het eerst dat u dit organiseert of is het vaker geweest? Nou, dit is mijn eerste termijn als voorzitter en dit is mijn eerste met mijn andere 8 leden. De eerste keer dat wij het organiseren, maar het aflegwezen bestaat al 40 jaar in Nederland. Dus ik ga ervan uit dat er ook al 40 jaar, want ik ben nog niet zo lang erin. Ik ben pas 20 jaar in het aflegwezen en vanaf mijn intreden in een aflegvereniging heb ik de Dinari-Day meegemaakt. We hebben 2 jaar gehad door de corona-epidemie, dat we het niet hebben kunnen vieren. Dus dit is de eerste grote bijeenkomst weer van ons bij elkaar na de corona. Oké, fantastisch. Want wij vinden het zo belangrijk dat dit kenbaar gemaakt wordt. En dat mensen moeten weten waar we aan toe zijn. Want we allemaal helaas zo'n leeswasma. En daarom dank ik u ook dat we hier mogen zijn. Dit bestaat. En zodat we meer mogen weten. Dus als er dingen zijn dat u belangrijk vindt. Dat gezien of erop gewezen moet worden. Dat u het kenbaar maakt. Ja? Ja, zeker. Kijk, op deze dag hebben we geen geheimen. Iedereen denkt wij hebben geheimen. We zijn, hoe zouden we zeggen, diep in beren. Maar dat is het niet. Dit is onze feestdag en iedereen mag zien. Kijk, wat de kamerpraktijken betreft, dat is, ieder huis heeft zijn geheim. En zo is het ook in het dagelijks leven. Want hoe ik hier ben, heb ik ook thuis mijn dingetjes. En dat hoort ook zo bij een vereniging. Dus we zijn open, wij zijn dienaren die openstaan voor alles. Maar we weten tot hoever we vragen beantwoorden. Geweldig, heel mooi. En daarom zijn we blij dat we hier zijn. En natuurlijk, ik zie zoveel mensen hier, dat zijn allemaal verschillende verenigingen. Ja, klopt. Het zijn verschillende verenigingen van Rotterdam, van Amsterdam, van Den Haag. Dus iedereen hebben we hier. We hebben uitvaartondernemers ook. Dus, en ook van Suriname, afleggers vanuit Suriname. Dus we zijn één hele grote familie vandaag. Ja man, ik wil hier een pokoe en begin. We gaan lopen, we gaan kijken en dan gaan af en toe met de mensen praten. Welkom, wij zijn van Culturu TV en u doet dat werk ook al lang? Ja. Vanaf Suriname al deed ik het al. Dus, in Suriname ben ik ook zeg maar opgeleid, ingewijd om dit allemaal te doen. Dus dus ik doe het ook al een tijdje. Mooi man, dankbaar werk. Bent u ermee opgevoed? Is het een roeping? Hoe moet ik het zien? Voor mij is het eigenlijk een roeping, weet je. Want in Suriname was ik militair en vanwege de Binnenlandse oorlog moest ik dan die stoffelijke overschotten naar Paramaribo vervoeren. Dus dan daar is het begonnen.
Wow, wat fantastisch man. En natuurlijk, wij van Cultuur TV we zijn benieuwd. We gaan jullie een beetje volgen hier. En als er iets is, dan komen we naar jullie toe om te vragen. Ja? Abo? Is daarachter, dus dan mag u altijd aankloppen. En blij dat jullie er zijn. Welkom. Dankjewel. Ja mensen, Udena Sani. En natuurlijk, we gaan volgen. Ja mensen, door die Cultuur TV natuurlijk. En ook hier hebben we weer een belangrijk iemand, een broeder bij jou. En broeder Vaide bij jou, wat tak je die? Midden, broeder. Midden, dan ga je spreken, midden. Goeiedag, u bent ook hier aanwezig. Wat betekent deze dag voor u? Voor mij een heel bijzondere dag. En voor het aflegwezen helemaal. Weet je, het is 1 keer per jaar dat we iets organiseren voor alle verenigingen, aflegverenigingen in Nederland. Dat we bij elkaar komen en een kerkdienst hebben en gezellig met elkaar onder elkaar zijn.
Mooi zo. En uw vereniging die is ook in Nederland. Waar komt u vandaan en wat doet u precies? Nou, mijn vereniging is Betania, Nederland. En we zijn afleggers, hè. We verzorgen, trouwens, je weet het, hè. We verzorgen het lichaam enzovoorts. En ja, daar komen we van, ja, waar we komen vandaan. We zijn al 40 jaar een van de oudste aflegverenigingen in Nederland. Samen met Sakafassi. En ja, we timmeren nog steeds aan de weg. Ja, het is een dankbaar werk. Maar hoe ziet, Zeker weten. en hoe ziet u dit? Kijk, wij allemaal verliezen wel eens een persoon. Hoe gaat u daarmee om? Wij allemaal verliezen wel eens een persoon. Hoe gaat u daarmee om? Want ja, ik bedoel, ja, Ahibi. Weet je wat wij doen? Wij verzorgen voorzorg. Als iemand komt te overlijden, gaan we met de familie praten en de wensen van de familie. In samenspraak met de ondernemer, de begrafenisondernemer of uitvaartondernemer. Maar wij zorgen aan de hand van de vragen die ze hebben. Hebben we nazorg, verzorgen. En dus voorzorg, het zorg en nazorg. Als het nodig is, dan komen we ook. Doe ook signetisch hoor. Dus, Zie je niet alles, want de familie bijstaan, want het is een moeilijke periode op dat moment. zeker weten. Zeker weten. En dat doen we met heel liefde en plezier. Het is bekend dat er niet veel naar buiten komt hè, tijdens zo'n wandeldoos of iets. Hè. Hoe gaan jullie daarmee op? Want de mensen willen weten wat gebeurt een beetje daarachter. Van wij doen. Maar het is geen geheim hoor. Ik bedoel, het is iets dat we doen. Ja, geheim is er niet. Nee. Wat wij dus doen, we verzorgen het lichaam. Hè? En we zijn in een kamer, een aflegkamer, een aflegruimte. Dat doen we het. Hè? En we betrekken de familie bij, want ze moeten ook afscheid nemen enzovoorts. Dus geheimzinnigheid is er niet hoor. Mooi zo. Men maakt er wat van, maar Mooi zo, blij dat u dat zegt. En is er iets wat u nog wilt zeggen aan de mensen die meekijken, meeluisteren? Is er iets wat u zegt, mensen, let daarop. Of wilt u een boodschap meegeven? nou, een boodschap is, als er iemand van ze komt te overlijden, dat ze niet schromen om een uitvaartorganisatie en een aflegvereniging te vragen om ze bij te staan in allerlei hande zaken. Adviezen, weet je, want we hebben genoeg ervaring, weet je wel. En laat ze niet schromen en zoals u net zei van bang zijn, en dat is helemaal niets. Dat doet niets, wij moeten het voor ze doen, weet je, dus nee, dat is gewoon goed. Yes? En ja, waar komen we vandaan? Nou, het is eigenlijk vanuit Suriname geboren. Hè? Dus, maar moeder, die was ook dienaar. Het was ooit vanuit de kerk geboren eigenlijk, weet je. En zo is het uitgegroeid. Fantastisch. Ik ben blij dat u zegt er zijn geen geheimen. Eén vraag heb ik nog, want veel mensen denken er zijn geheimen. Wat is het? Heeft u iets engs ooit meegemaakt? Want dat is maar, is altijd is er iets. Wij denken, jongen, is er wel eens iets wat u zegt, nou, dat heb ik wel eens een keer meegemaakt. Er zijn geen geheimen, we kunnen alles zeggen. Wat bedoelt u, iets meegemaakt? Nee, was maar op een ei tijdens... No. Dat gebeurt niet. Nee. Dood is dood, hè? Maar je kent die verhalen, toch? Zo lees je iets op dit verhaal, dat was bij denk ik dat ik was maar op een anotakiodi. Dood is dood. Dat heb ik nog niet meegemaakt. No. Want om een jaar die naar vakbakken. Ik doe een aantal jaren bij Lolo. Ja, zeker. Want IT 9 jaar is zo. Ja, dat is zo, want je weet hoe de verhalen gaan, hè? Ja, maar nogmaals, nee. Kijk, we hebben onze rituelen. En misschien zeggen mensen dat is geen geheim, man. Nee. Ik was er ook sceptisch over, hoor, toen ik erin kwam. Toen dacht ik van, jezus, zal ik dat werk kunnen doen? Wat is dit? Er is geen roeping of zo. Maar toen ik eenmaal ingewijd was enzovoorts, broer, ik wil niet anders. Ik wil echt niet anders, weet je? Dus ja, dat is het. Ja, want het is een roeping. Ja, en je moet het ook willen, hè. Dus ja, maar het gaat wel, hoor. Mooi man, we taki grand tangi. Want we lobatori en natuurlijk, zo boem we naar een blessie wij wensen je. Weet je, Tori de altijd. Oké, die want torete. Nee, Tori de altijd. Weet je, tegen de bouwrokken of daarna, dan kun je lachen of iets dergelijks. Je snap je toch? Maar Want dat is mijn tak bij de drapella voor de. precies. Maar meestal zingen niet dan wel los aan heb dat we lachen voor de takwan Tori, weet je. Dus En als mensen jullie willen bereiken, altijd, je hebt een telefoonnummer toe? ja, als je een share dat met de Federatie voor Nederland doen, hoor.
En ja, ze kunnen overal de federatie bellen en een vereniging bellen. Mooi, grand tangi dat je ons te woord wil zijn, Kulturo TV. En blijf ons volgen. Dank je, zal ik zeker doen. Oké, grand tangi. En veel plezier, hè? Jazeker. Dat ook ik met jij was zingen. Zien hoe saamhorig we zijn. Geweldig, heel mooi. Grand tangi dat wij ook hier mogen zijn van Kulturo TV. De Dinari Day 2023. We hebben 3 jaar gewacht en nu zijn we vandaag bij elkaar voor een bijzondere, mooie dag met elkaar, voor elkaar. En alvorens wij gebruikelijk gaan beginnen, gaan we eerst de processie hebben. De binnenkomst van de vereniging die het georganiseerd heeft, de vereniging Gitangi. En in de processie ook natuurlijk mee. Ook bestuur uit de federatie van afleggers in Suriname. We luisteren nu even nog naar Zonnebloem en dan in die tussentijd heeft iedereen zijn plekje gehad. Genoeg stoelen aan de tafels, genoeg borden, dat komt allemaal goed. En dan gaan we met z'n allen een prachtige dag hebben. Een dag van vrede, een dag van harmonie, een dag van eenheid en bovenal met elkaar een bijzondere dag van liefde. Door die bradangas jou de Wakka Kulturo TV. En natuurlijk, we zijn vereerd om hier aanwezig te mogen zijn op zo'n speciale dag. En natuurlijk zijn we benieuwd naar de verhalen. Goeiedag, broeders. Met Aku Odibaya, Bigodi, Kulturo TV, Fafuno. Ego. Dan gaan we even. Goedemiddag, ja, Grand Odi Brasa. Maar weet ik ook doe een sweet olifabik, een sweet bakana zo aptire. Mooi zo, welkom. En natuurlijk, wij van Kulturo TV zijn benieuwd van Udo Doroja. Wie zijn jullie? Wat is jullie naam? Dragersgroep Wij Doen Ons Best van Rotterdam. Uit Rotterdam. Oké, en hoe lang bestaan jullie al? Nou, we staan zeker 15 jaartjes. Als we de geschiedenis nagaan, is Wij Doen Ons Best de eerste Surinaamse dragersvereniging van Nederland. De eerste? De eerste Surinaamse dragersvereniging van Nederland. Daar hebben jullie zoveel verhalen, zoveel meegemaakt. Ja, we hebben heel veel meegemaakt. Toen wij begonnen waren, hadden we nog geen uniform. Droegen we gewoon witte jassen aan. Droegen we gewoon de kist op de schouders en later hebben we een draagbaar bij gehad. Wauw, bijzondere verhalen. En wat is het meest, zeg maar, wat u zegt, dit moet ik vertellen? Pardon? Morgen Bigisan zei met mee. Het is een roeping, wat heeft u meegemaakt? Maar dat zou met mee. Is onbeschrijfbaar. Attendati, tu be uroko, tu be chasku be skoru, do danga fomang. Dat fomang beetje wan kisi. Wiens van kisi ben bigi, wiens van kisi ben china, fomang be charing. Fomang? Fomang nomo beetje akisi. En later ook een brei uit, akon siksi, akon aiti. Wauw. En in het beroep, hè, beroep zou abizaki, zijn er geheimen binnen het beroep, die zie? Nou, kijk, alles heeft zijn geheimen. En ons geheim, die blijft voor ons. Fayetja kisi dat pas koru, you sap fayetja ring. En want traman sa no gwenting o 4 skoru. Maar te gwenta sa ning, maar as koru de, in heb je noti. Mooi man, dat want ik je moest de voor je hebt showing. En winna en wasma ook toe. Hoe wasgroep? Ja. Mooi man. En if smawan bereiken, hoe vast maar kan bereiken, no? U kan bereiken, u alafasi, op Facebook,
op internet onder en op kaarten zou we praten. Dus alles wat die kan bereiken. Nogmaals, jullie naam? Wij doen ons best. Wij doen ons best. Mooi man. Is er nog iets wat jullie graag zouden... Was je een dame erbij? Dus ja, we moeten met u praten. Want, hoe bent u hierin gekomen? Ja, ik heb het een keer gezien en ik vond het leuk. Dus ik heb me aangesloten. Nee, meestal soms leest maar je van ouders of grootouders of zo. Nee, bij mij is dat niet. Het is gewoon een roeping, een feeling. Ik vond het leuk. Ik zag het, ik vond het leuk en ik heb me daarbij aangesloten. Heel prachtig. Want ik zeg altijd, het is dankbaar werk. Hoe jullie moeten er zijn. Want zonder jullie, Fobodu. Dus daarom met dat grand tangi. En ja, even aan dit is, zoals mama taki, mag je nu zeggen. Mijn berekenen ook dat je ziet umasma ja, maar voor een groep nog abwa umasma nog ab tu umasma. Een crepsie 3, een crepsie zei wat visie dan umasma. Geweldig man. Mooi Tori, ik ben blij dat jullie zo te zien. En zet het voor, ga zo door hè. En jullie doen ontzettend veel. Ja, namens Kulturu TV met de Grand Tangi van Buroko die we doen. Ja, aboom, Grand Tangi, Grand Tangi, Grand Tangi. Kun je wat ruimte maken voor de processie in de gang?
Zuster Diana, mag ik u verzoeken de kaars voor ons aan te steken als symbool van Gods aanwezigheid in ons midden. Ja, dank je wel. Dodi Brarangasa, hier zijn we weer natuurlijk. Ade, gevaarlijk sweetie. Het is een fijne dag. Leuk, Cultuur TV hier aanwezig. En vandaag ben ik weer met twee heren. Nou, broeders, Foude. Bo, sweetie, ja. Ja, sweetie, odi, alles maar. Met wie heb ik het genoegen? Ik ben Stuart Krenten, voorzitter van de vereniging Gitangi. Voorzitter van de vereniging. Ulrich Beurleson, vaandeldrager van de vereniging Gitangi. Vaandeldrager van de vereniging. Heren, hoe is het om hierbij aanwezig te zijn? Geweldig. We hebben er hard naartoe gewerkt en vandaag is eindelijk de grote dag.
Het is een grote dag, een bijzondere dag. En natuurlijk voor mij als buitenstaander die meekijkt en mensen van Kulturo TV. We willen meer weten, hoe gaat het aan toe? Vaandeldraag, hoe ben je eraan toe gekomen om hier aanwezig te zijn? En vertel een beetje, van Igrokong, hoe is het een roeping geweest? Nou ja, in principe is het een roeping geweest. Want ik moest helemaal niks hebben met de dood. Maar op een gegeven ogenblik, mijn vader, die zit ook in het vak. En hij heeft me uitgenodigd een keertje. En mijn opa kwam te overlijden. En sindsdien, ja, alsof het op me had gewacht. Mooi man, als het op u had gewacht. En natuurlijk, dit is ik zeg altijd, het is een dankbaar werk. Want jullie moeten er zijn. Zonder jullie, ja, van Obodo. Daarom, ik ben blij dat we het Rocco zien. Maar nog een vraag. Hè? Je maakt zoveel mee, je ziet zoveel. Hoe vind je dat? In het begin, ik ben vrede. Ik vraag het zoals mensen denken. Hè? Want veel mensen denken hieraan. Wat ben je? Nou, ik moet eerlijk zeggen, van jongs af aan, ik ben Gabriel Furu. Ik ben nog bij vrede. Maar op een gegeven moment, dan is Matthij met dat boy. Jo, wat is dit? Ik wist niet wat ze bedoelde. En op een gegeven moment, inderdaad, ben ik volwassen geworden. Het was inderdaad een roeping. En vandaag aan de dag ben ik dan dienaar geworden. Wauw, mooi man. Prachtig. Jullie zitten nu bij deze organisatie. En hoe is het hier binnen? Hoe gaat het aan toe? Het is, de sfeer is gezellig. Verschillende verenigingen komen bij elkaar. Het is eigenlijk onze feestdag. Van al het werk dat we hebben gedaan het afgelopen jaar. Dan komen we elk jaar een dagje bij elkaar. En dan gaan we het samen vieren. Dus dat doen wij dan vandaag. Samen eten, drinken, feesten. In gebed gaan met elkaar. Mooi zo. En is er iets wat je nog de mensen die kijken wil zeggen? Is er iets wat je zegt? Want veel mensen denken dat er veel geheimen binnen jullie organisatie zijn. Is dat zo? Nee. We hebben natuurlijk onze rituelen. En dat houden we binnen kamers. Maar echt geheimen zoals de mensen erover nadenken. Dat had ik zelf eerlijk ook hoor, voor ik dienaar werd. Maar dat is niet zo. Veel mensen zitten met die vraag. En dat is de vraag die veel rondgaat. Zien dat als je een gesprek hebt met je advocaat, mag je advocaat het ook niet naar buiten brengen. Precies. En zo zie je het ook binnen de aflegwereld. Bepaalde dingen moet je binnen kamers houden. Dat is waar. Ik ben blij en trots om hier te mogen zijn vandaag. En hoe gaat de dag tot nu toe? Hoe vind je dat het gaat? Geweldig, geweldig. We hebben net de kerkdienst achter de rug en nu gaan we verder met de officiële gedeeltes. Mooi. Willen jullie nog iets zeggen ter afsluiting? Nou, alles massa eluku. Met Bar Olie vanuit Holland. Aflegvereniging Gitang in Nederland. Groet jullie en bedankt voor het luisteren en kijken. Mooi zo. Met Takun Grantangi. En ga zo door met jullie fantastisch werk. Dank u wel. Dank u. Oh Maria, sta ons streng, sta ons streng. Oh Maria, sta ons altijd bij. Ons sta ons bij in moedig strijden, in het trouw en vier beleiden van het leven en de kracht. Daar is zo aan ons gebracht. Zoals de
De Heer in de hemel is koning. Machtige engelen, dank de Heer. Zon, maan en sterren, die doen wat hij wil. Voor al zijn gunstbewijzen. Amen. Masra, uw genade. 2. U hebt gemerkt dat ik even stopte met zingen, omdat ik wilde horen of er gezongen werd. En ik moet eerlijk zeggen, ik ben blij om te horen dat van de 400 mensen 27 hebben gezongen. Maar dat kan niet, hè? Oké, we gaan het nu echt horen. Maar van de something
Ja, Bradangasa, Jou de Bakka, Kulturu TV. En we staan met een bijzonder iemand weer hier in de uitzending. Namelijk een mevrouw. Mevrouw, hoe heet u? Mevrouw Valdink. Mevrouw Valdink. Hoe gaat het met u, mevrouw? Naar omstandigheden goed. Het is een fantastische dag. Een dag om hier aanwezig te zijn. Hoe vindt u het gaan vandaag? Hoe heeft u het gevonden? Nou, Dinari Day is voor mij altijd een hele speciale dag. Maar er komen alle Dinaris bij elkaar. Je moet maar zo denken, mijn zoon is jarig vandaag. En ondanks dat heb ik er toch voor gekomen om voor een gedeelte bij de Dinari Day te zijn. En nu ga ik naar mijn zoon. Wauw, dat is echt speciaal. Natuurlijk. Hoe lang zit u al hierin? Om en bij de 13 jaar. 13 jaar. En hoe heet uw vereniging? Mijn vereniging heet Betania. Betania. En even een vraag hoor. Hoe bent u er? Hoe oud was u toen u zei: hey, het is een roeping. Dit is mijn daar ook auditie. Als roeping is het gekomen door een droom. Ik droomde en ik besefte niet wat ik droomde. En laat ik zeggen, er zijn meerdere ouderen in mijn familie. Want ik stam af, mijn bloedlijn is Valdink, maar ik kom na Sylvester Bere. En wanneer je iets droomt, dan weet je niet wat het is, wat het inhoudt, waar het je toe leidt. En op een gegeven moment, mijn broer is overleden, Orlando Valdink. En na zijn overlijden heb ik gedroomd. En ja, ik wist niet wat mij te wachten stond. Maar ik ben heel goed opgevangen door de vereniging. En wat bleek, dat bijna alle leden van die vereniging mijn broer kenden. Dat is fantastisch. Ja, maar ik wist het zelf niet. Dus ja, je doet ervaringen op. Steeds weer en steeds weer en steeds weer. En je leert heel veel. En onze voorzitter, mijn Gran Brada, broeder Augustuszoon. En onze secretarie, zuster Rosheuvel. Nou, dat zijn enige namen. Onze moeder, zuster Dap. Eigenlijk kwam ik in een warm bad. Want ik was zo groen als gras. Ik hou van zingen. Dus dat was mijn enige pluspunt. Maar daarnaast, van alles wat ik deed, of moest doen, of had gedaan, op respectvolle wijze, op geduldige wijze, hebben ze mij begeleid en geleid tot aan vandaag de dag. Waarvan ik een ieder kan adviseren, sluit je aan, want je leert heel veel. Alle vragen waar je mee zit, je hoeft niet naar Wikipedia te gaan. Je hoeft geen encyclopedie op te slaan. Maar ga naar je voorzitter, je secretaris. En dan word je begeleid. En zo is het bij mij gegaan in ieder geval. Wauw, wat een mooi verhaal. Een bijzonder verhaal noem ik dit. Maar weet je wat het is? Veel mensen zijn een beetje bang. Waarom? Mensen zijn bang de vrede. Als je vrede was maar dit en dat is maar een vast ding of zo. Nou, ik denk dat het te maken heeft met je mindset. Want de dood is rust, vrede en liefde. Dat is wat het voor mij inhoudt. En je moet niet vergeten dat je in verbinding staat met een hogere macht. Maar wie is die hogere macht? Wat is die hogere macht? Dat is een en al positiviteit. Want wanneer je bidt, onze Vader, die in de hemel zijt. Die eerste frase alleen maar. Als je daaraan denkt, dan weet je dat de Heer die jou beschermt niet een Heer is om jou kwaad te doen. Klopt, fantastisch, dat is waar. Maar omdat weet je, in de wandelgangen je hier, los niet ook. Soms hoor je van ja, mijn vrede man. Weet je, sommige mensen zijn gewoon bang. Maar dat heeft te maken met de opvoeding soms en zo. Ik zoek het niet naar bij een opvoeding of zo. Nee, zoals ik het bekijk, ik persoonlijk, dan zeg ik, als je godslievend bent, godsvrezend bent, dan moet je weten dat er altijd
goed is en kwaad. En ik weet niet of u de groep Yaffogate kent, maar zij zingen een lied. En daarin komt voor Teddy Dibri Denayubaka. En als je naar dat nummer luistert, want de ware titel ken ik niet, maar het is zo'n prachtig lied, want je wordt misleid. En die goede God die ik dien, die heeft mij nooit gebracht naar een plek of naar een situatie die hem niet welgevallig is. Wel, dat is mooi om dit te weten. Dus Brada zou naar vrede. Dan maakt mij vrede doen, hè. De dood is de dood. En nog een vraag, hè. U heeft nooit iets meegemaakt, want zoals mij tak dan trauma op uit anu is seki dan dat. Nou, weet je wat zo grappig is? Stel je voor die abi kalaka ini oso. Maar je sap tak na kalaka yabi ni oso. Dat deken mopofi begin doi. Dat kalaka no sa moisi. Dat je denkt tak na takrusani. Maar te op het true. A moisi no, wakti me kisheng. Na te op het jompo. Dat luku tak migare. Amatrasis mi achis olo. Sai wan kontai mi. Tak na fedi kompotwa oloji. Denk ik chinso. Goed mevrouw, fantastisch. Het is fantastisch om met u te praten. Heeft u nog een boodschap voor de mensen die nu kijken naar Kulturu TV? Nou, ik kan vanuit mezelf, kan ik alleen maar aangeven dat toen ik naar Nederland kwam, ik ben voor een groot deel grootgebracht door mijn moeder, mevrouw Sylvester, zuster Sylvester. En die heeft mij ook de weg van God, alles geleerd. En je bent een en al die leer grootgebracht. Maar nu, dan ben ik met beide benen op de grond. En ik luister naar die boskoppus, of odos, of ik weet niet hoe je ze moet betitelen. En als het wordt gezegd, op je an of you, no spit naini. Dat wordt gezegd. Ik kan het niet vertalen. Ik kan het niemand uitleggen. Maar ik zeg wel, als het jou niet betreft, als het jou niet aangaat, waarom wil je gaan graven om iets te onderzoeken waar je geen kennis van hebt? Hoe weet jij dat dat wat je gaat doen, dat het inderdaad waar is wat men je vertelt? Want als ik hier sta, kan ik van alles bedenken. Ik kan bijvoorbeeld zeggen, is de net drink, maar het frappante is, nooit droomt men dat men 1 miljoen heeft gewonnen en de volgende dag is er werkelijk 1 miljoen voor hun deur. Heb ik nooit gehoord, ik zie ze ook niet in het nieuws. Maar ze horen wel, baya, mij shogi wan pre baya mij figo dape, no go, want die zo broko, dat zo broko. Zomaar. Dat wil niet zeggen dat ik het bagatelliseer. Maar wat mij niet toekomt, ga ik ook niet zoeken. Laat ik het daarop houden. Mooi gesproken. Nog een laatste vraag. Het was een fijne dag. Hoe vond u de dag gaan van tot nu toe? Tot nu toe heb ik niet te klagen. Want dit is het begin. Maar nu ga ik weg. Voor een andere verplichting. Met name voor mijn zoon. Ik ga naar de verjaardag van mijn zoon. Want anders was ik gebleven tegen Kringrong. Tot het moment dat ze zingen Dinari na Jude tide. Daarmee tak, aha, namide tide. Mooi zo, we gaan u feliciteren. Heb een fijne dag met uw zoon. Abong, wel, doei. Stop.
Moeder, zoon en dochter horen zij elkaar. Oude mensen, jonge mensen spreken zij elkaar. Mijn God, daar staat is voor. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Mijn God, als dat is komt. We vervolgen met wat de toekomst brengen mogen 3. Ik wil u liefde loven, al begrijpt mijn ziel u niet. Zaligheid die geloven, ook wanneer het nog niet ziet, zijn het mij uw wegen tussen. Zie, ik vraag u niet waarom, eenmaal zie ik aan u luister, als ik in uw hemel kom. Santa Mara, te cochare mi nosa mama srade, nanga hopo, mi de loco, nada condre farave, ler mi vaca sondrofase. Mas rasa yudu aku, nek mi jati de naga trosa sesito. Yes, dank u wel. Ja, bradanga sajau de baka. Kulturu TV speciaal voor jullie. En die nari day. En als met Taigo bradanga sa. Ai. Het is heel lekker, heel fijn om hier te zijn. En dan leer je nog eens wat. Goed, ik sta hier met een mevrouw. Een zuster. Hoe gaat het met u? Heel goed, prettig, lekker. Wat is uw naam? Letitia Starke.
Letitia Starke. En hoe lang zit u al in een vereniging? Ik zit niet in een vereniging, ik ben gewoon een vrijwilligster van de Dinari-groepen. Wauw, vrijwilligster. En hoe is het tot stand gekomen? U was thuis, u dacht, hey, ik wil trauma's aanzien, ik wil doen mee. Hoe is het begonnen? Het is zo begonnen, sinds met het overlijden van mijn dierbare, dat begin ik bij mijn oudste broer, mijn andere broer en mijn mama. En dan vind ik het wel prettig wat die dames en heren doen als Dinari. Ik zeg altijd, ik hoef niet me aan te sluiten in de groep, maar ik vind het prettig op afstand te kijken hoe ze hun werk uitoefenen. En dat trekt me aan. Dus dat kan me gewoon lekker ondersteunen als vrijwilliger, mijn handje, de handen uit de mouw uitsteken voor ze. En dat doet me goed. Dat is een dankbaar werk. Ja, wij hebben veel vrijwilligers nodig, want ze er ook nog aan doen. Ja, dat klopt. Mooi zo, maar toen u bent opgegroeid en u dacht, want waar ook die stuk wil helpen. Maar ergens moet er een roeping toch zijn, want ik bedoel, alles maar, zoals maar. Er is wel een roeping, het is me weer vandaag gevraagd, maar ik heb altijd een smoesje uitweg om te ontwijken. Zeg ja, ik ga komen, maar ik kom niet. Waarom niet? Ik weet nog niet, maar ik moet me er nog over nadenken. Ik ben een 65-plusser. Mensen zeggen op me niet uit, al bijna 25 jaar mag ik erin komen. Maar ik zal me even bedenken om me erin te voegen. Ja, ik snap het hoor. Ja, je moest de. Je moet, jij een 4 sweetie. 4, ja, nou wat ten door. Dan zeg ik wat hetzelfde. Kijk, ik ben niet een type vrouw die van kotters houdt. Maar de dag dat ik ga aantrekken, dan zeg ik, dat vandaag trek Letitia Starke een kotte aan. Dan kijk eens aan, daar ben ik ook gedoe. Mooi man, ja. Hey, vrijwilligerswerk, ja, we moeten er zijn. En hoe vindt u de dag gaan tot nu toe? Hoe gaat sweetie? Tot nu toe gaat het helemaal prettig. Ik ben al sinds 9:30 hier. Ik woon zelf in Den Haag. En ik ben met hoe moet ik het zeggen, plezier naar hier toe gekomen. Lobby. Ik heb geen spijt, nog berouw. En me voel mijn dag gaat goed. My day is be happy. Als je zegt be happy helemaal. En ik sta ook hier in een pak van Wilma mama. Dat is het nog helemaal. En toen ik van huisfoto zei keek ik in de spiegel, zei ik, mama, in december is 3 jaar dat je niet meer bent, maar je komt met me mee. Je bent niet meer lijfelijk, maar je komt met me mee en je draagt waarvan je houdt. En hier sta ik in een pak van mama, Hillevi Starke. Wauw, dat is nou mooi. Tori man, dat is een heel mooi verhaal. Echt goed om te kippenvel, als mijn kippenvel zijn, arga verhaal die zijn. Dat zijn mooie verhalen om mee te delen. En mooi. En als je de vereniging nog iets wilt toewensen, wat is het? Wat ik wil wensen, ga zo door aan jullie allemaal. Ik kan geen namen noemen, want er zijn heel veel grote groepen. Ga jullie allemaal zo door naar een blessing, naar een lobby. Van baby tot oudjes zijn jullie ermee bezig. Allemaal gaan jullie zo door. Ik weet niet hoe ik jullie moet bedanken in alles, maar gaan jullie zo door. Only God can set you free, nobody. Mooi gesproken, wijze woorden. En wij danken u dat u voor de camera wilde komen. Tampon. Ik heb mijn best gedaan. Ja, heel mooi gedaan. Nee, wij danken u en wij wensen u tampon, zo boom, naar een lobby. Ja, oké. Trouw God de Vader, dank u Heer dat we vandaag bij elkaar mogen komen om onze jaarlijkse Dinari-day te vieren. En Heer, bij elke viering weten we dat wij u eerst mogen en moeten aanroepen. Want u hebt het voor elkaar gekregen dat de aflegvereniging Gitani met allerlei vrijwilligers en steun van de federatie dit mogelijk heeft gemaakt. En zeker zal ik nog mensen vergeten te noemen, Heer, maar we weten dat zij begrijpen dat hun bijdrage belangrijk is geweest en is vandaag. Heer, we hebben het over liefde gehad, we hebben het over dankbaarheid gehad, we hebben het over vergeving gehad. Heer, geef dat deze woorden
geprikt mogen worden in de harten van ieder van ons. Mij incluis. Want Heer, zonder liefde, zonder dankbaarheid, zonder vergeving zijn we nergens. En geef dat wij elke keer als we die ruimte krijgen, dat eerlijke toon geven aan een ander die het verdient. Het zij in het klein, het zij in het groot. En geef, Heer, dat deze dag er een mag zijn, ook van vreugde. Dank u voor uw aanwezigheid, Heer. En dank u dat wij u mogen danken. In de naam van uw Zoon Jezus Christus. Amen. Amen. Laten we bidden met onze Vader. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw koninkrijk komen. Uw wil geschieden, gelijk in de hemel, als ook op de aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in de eeuwigheid. Amen. Wees gegroet, Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet, Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor onze zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet, Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. De Heere zegene u en hij behoede u. De Heere doet zijn aangezicht over u lichten en zij u genadig. De Heere verheffen zijn aangezicht over u en geven u vrede. In Jezus' naam, ja. Amen. Militair, hè? Maar Suriname, warm applaus, dank u. Welkom, welkom in mooi Nederland. Goed, we gaan overgaan tot de wijnritueel en daarvoor nodig ik uit broeder Benjamin, die gaat de wijnceremonie inleiden. Maar dan vraag ik ook aan Gita en zuster Marjorie. Komt u met lege handen, waar is uw fles? En ik nodig ook uit, mag een dienaar van, Tuberoos zit ook in ons midden, ik nodig uit broeder Marciano Garzon en een dienaar van dankbaarheid om naar voren te komen om ook samen met broeder Benjamin de wijnritueel te begeleiden. Komt u maar. Maar als u goed kijkt op uw tafel, ik ga ervan uit dat de wijn al op tafel ligt. Klopt dat? Oké. Dan zou ik u willen vragen om bij deze te gaan staan, alsjeblieft. Het is de bedoeling dat er 1 lid van u de fles gaat openen. En dat gaan wij onder gezang van 1 lied alle flessen openen. Dus met 1 lied gaan wij al de flessen open doen. En daarna gaan wij met elkaar de wijn delen. Maar voordat wij tot dat stuk overgaan, gaan we elkaar eerst groeten. Doordat wij ook gasten uit Suriname hebben, gaan wij ze verwelkomen zoals het hoort. En dat is protocolair, dat wij eerst
het volkslied van Suriname gaan zingen en daarna het volkslied waar wij die hier wonen en leven en alles doen, het land ook gaan eren, namelijk Nederland. En daarna komt het andere. Ja? God zij met ons Suriname. Hij verheft ons heerlijk land. Hoe wij hier ook samen kwamen, als ik God zijn wij vermaan. Werd het wouden in het haven, werd het waarheid maar verspreid. Al wat goed is te betrachten, dat ik aan ons land laat. Op okondre mambo, op strana grok ekariu. Was op etatato mopo, vemos ekondrebu. Strides felinos afrede, gato devi fesema. We gaan nu over tot het wijnritueel. En dat betekent dat wij met één lied, zoals ik het eerder heb aangegeven, de flessen zullen gaan openen. Prijzen Jehovah, you are mystery. And give him glory. Zo zing je prijzen in.
het wijnritueel vervolgen. Omdat wij elkaar gaan groeten. Maar wij gaan vandaag in het bijzonder Gitani, de organiserende vereniging, de hand schudden. Om ze bij deze te bedanken in vorm van dankzegging, maar ook in vorm van begroeting te doen. Een hart aan de riem steken, dat ze mogen doorgaan en dat datgene wat ze vandaag hebben neergelegd, aan de dag hebben neergelegd, dat het meer dan een applaus waard is. Ja? Broeders en zusters, ik zou jullie vragen om al de glazen te heffen. Voor velen die de inhoud, het symboliek van het wijnritueel niet kennen, wil ik dit weer, omdat het eerder bij de voorgaande edities is het kenbaar gemaakt, maar ik begrijp dat er ook nog leden zijn of broers en zusters zijn die het nog steeds niet begrijpen wat het inhoudt. Maar ik wil dit even in het kort aan u vertellen. Het wijnritueel, dit wijnritueel verwijst naar het laatste avondmaal, waar Jezus onder dankzegging aan de Vader de wijn inschonk voor zijn discipelen. En zei, drink en doe dit en blijf dit herhaaldelijk ter herinnering aan de heilrijking die ik u via mijn vergoten bloed zal meegeven bij deze. En mogen het zo zijn dat dit ook voor ons geldt als dienaren, om dit herhaaldelijk te blijven doen, steeds weer te blijven doen, zodat wij allen geestelijk gereinigd, schoongewassen, als dienaren die in Gods wijngaard werken, mogen voortgaan en dienen. Mogen het zo zijn dat daar waar er vredebreuk is, het herstellen tot bekoming van de onderlinge verzoening en de eensgezindheid. Laat met het drinken van deze wijn eens te meer de overleggingen in onze harten in het licht gesteld worden, om in de geest als vruchtdragende dienaren voort te gaan in dit barmhartig werk. Door deze gesproken woorden in acht genomen te hebben, drinken we op een hoopvolle toekomst voor onszelf en het Afro-Surinaams aflegwezen in het bijzonder, waarbij een goede gezondheid, kracht, wijsheid, voorspoed, liefde, geluk, levensvreugde ons deel mogen zijn. En daarom drinken wij. Zij zo, broers en zusters. Odi, odi, Allah rokoman, odi. U mag naar voren komen om Gitani te feliciteren en te groeten. Komt u maar, waar de broeders en zusters en de genodigden. Komen jullie, broeders en zusters, in kolonnen.
true. Je bent zo iemand van Jezus versie. Wat die voor jou fit to you? Hoe was dat moest zo sweetie? Also dia so. Lopen me nou aan zo'n model toe op van hoe baka. Omdat dat toen ze voor zingen is maar de jaso. Hoe nou maar op zingen nou al vast. Banana die brailan luister naar ons lied. Luister naar wat ons dankbaar hart. U den hulde biedt, u den hulde, neem al onze gaven. Neem al onze gaven, neem onszelf away. Zie wij reizen op ons pad, reizen op ons pad. Dat zo menig Christen, dat zo menig Christen. Riep voor ons betraat, riep voor ons betraat. Alles achterlaten, alles achterlaten. Hasten wij ons voor, hasten wij ons voor, tot ons doel bereikt is. Tot ons doel bereikt is. Ons uw droom, ons uw droom. Heb je moeder een tapu branasa? Branagasa Odi Cultuur TV speciaal voor jullie en ook weer voor de camera hebben we een bijzonder meneer. Ja, want ja, dit moet er zijn, we moeten ze hebben in ons midden en een bijzonder iemand weer voor de camera. Meneer Feide. Dag, van Vitangme. Ik ben Dennis Frieperson en ik ben uitvaartplanner in Nederland en contacten in Suriname. Uitvaartplanner, waar moet ik aan denken? Wij organiseren uitvaarten in Nederland, maar ook in Suriname. De repatriëringen, dus eigenlijk van A tot Z. Van A tot Z. Dus, hoe bel je, dan regel je alles. Dan regelen we alles, correct. Dan regelen we alles. We regelen van het overbrengen tot aan de dinaries, tot aan de dragers, tot aan wat de nabestaanden willen. Dus we regelen echt van A tot Z. En hoe lang doet u dit werk al? Ik doe het al 17 jaar. 17 jaar. Hoe bent u erin gerold dan? Ik ben ooit bij een hele grote verzekeringsmaatschappij begonnen. En ik had een bijbaantje. En vanaf het bijbaantje is het eigenlijk allemaal begonnen. Als een bijbaantje begonnen en plannen, dat ben je een van de grootste bijna.
Nee hoor, nee. Ik blijf bescheiden. Ik blijf bescheiden. Nee, we zijn er met een heel groot netwerk, laat ik het zo stellen. Maar ik denk dat we wel naamsbekendheid hebben, ja. Mooi zo. Zijn er dingen bijzondere dingen die je in je vak hebt meegemaakt? Nou ja, elke uitvaart is uniek en elke uitvaart heeft zo zijn eigen bijzonderheden en verhalen. Maar zolang je de nabestaanden kan bijstaan op een manier waarop zij tevreden zijn, denk ik dat elk verhaal uniek is. Wij van Cultuur TV vinden uw werk natuurlijk heel bijzonder. En we zijn dankbaar dat er mensen zoals u bestaan. Want zonder jullie zouden wij, waar zouden we staan? Dankbaar zijn wij. Is er iets wat u nog bekend wil maken? Iets wat u zegt, nou dit moeten de kijkers weten? Nou ja, de kijkers mogen weten dat we altijd paraat voor ze staan. En dat Cultuur TV ook een hele belangrijke rol speelt. Ook in de gemeenschap. Laat dat even voorop staan. Want ik denk persoonlijk dat de gemeenschap, het verspreiden van bericht en media en andere vormen, dat het heel belangrijk is ook. En dan kan je denken van, maar wat heeft de dood daarmee te maken? Het is het verspreiden en het woord voortzetten. Dus dat is het enige wat ik nog even kwijt wil. Dank je wel. Dankjewel en ga zo door met het mooie, goed werk wat jullie verrichten. Dankjewel. Mag ik uw aandacht? Gitani, Abi, 3 kernwaarden. Tani, Grani en respecti. A traditie voor een federatie, iedere vereniging, zou organiseren die kies van cadeau. En een cadeau dan vragen. En ook een federatie, ontjaren vragen voor Gitani. En daarbij, voor zover mogelijk, vragen naar een protocol. U hebt net de soep gegeten, voor zover mogelijk kun je even staan. Dat is mogelijk. Odi alabro kumang. Wie voor de federatie Evinsu Wambidi Segi Day me versteer hoe lange afvragen die we deze die Johnson mag ook presenten. Zie, wij leggen alles aan uw voeten neer. Broeders en zusters, ik vraag nu uw aandacht voor een toespraak van broeder Stuart Krante, de voorzitter van Gitani. Odi, alla Rokomang. Goedemiddag, broeders en zusters, gasten van de uitvaartverzorgenden, de Federatie Suriname, Federatie Nederland. Ik heet u allen van harte welkom vandaag hier.
We hebben al vanaf 2019 bij de Dinari Day van Lespekikari, One Lespekikari, sorry, hebben wij aangegeven dat we bereid waren de volgende Dinari Day te organiseren en dat zou zijn in 2020. Helaas kwam de corona ertussen, konden we het niet doen en nu 3 jaar verder hebben we dus de tijd gekregen om het alsnog te doen. En daar staan we hier vanmiddag. Het heeft heel veel voeten in de aarde gehad, heel veel werk. Maar we zijn blij dat we heel wat ondersteuning hebben gehad. Wij als vereniging, die echt één hechte band hebben hard gewerkt naar deze dag toe. Ook vanuit de federatie, die ook op dat moment de nieuwe federatie was. De oude was net afgetreden. Die heeft dus in korte tijd ons moeten ondersteunen naar deze dag. Natuurlijk overal waar gewerkt wordt, worden fouten gemaakt. Maar ik zal zeggen, een dag als vandaag zal ik het daar niet over hebben. Maar we zijn blij dat het ons toch gelukt is om vandaag dit evenement te organiseren. Zonder de steun van u allen dienaren en ook de sponsoren, waarvan ik met name de grootste mag noemen, broeder Dennis. Heel hartelijk dank. En natuurlijk zijn er ook enkele kleinere sponsors, maar ik kan niet alle namen noemen, maar we zijn iedereen dankbaar. Anders hadden we vandaag hier niet gestaan. Natuurlijk voor de volgende vereniging die straks de Dinari Day van 2024 zal mogen organiseren, wil ik meegeven, sta sterk in je schoenen. Want zo gemakkelijk is het niet. Er gaat soms heel veel vooraf dat je soms denkt van, moet ik hier nog wel mee doorgaan? Maar goed, als kleine vereniging, Gitangi, we hebben nooit gekozen voor een grote vereniging, bewust niet. Omdat je vaak hebt dat je als naar een uitvaart gaat, of er is iemand overleden, je krijgt een aanvraag binnen van zou u mijn familie willen afleggen, zoals we het noemen. Dan is het eerste wat ze soms zeggen, minimum een biggie vereniging, ik wil geen grote vereniging. En zo zijn wij ook begonnen als kleine vereniging. We waren 4 broeders, en broeder Melvin. En op een gegeven moment, 4 broeders. Toen hadden we iets van, er moeten ook zusters bij. En zo kregen we de zusters binnen onze vereniging, waarvan zuster Margie die de eerste was. Vervolgens zuster Cairo. En zo werd de groep groter. Maar we hadden ook een limiet van nee, en nu stoppen we. We houden het klein, we moeten niet te groot worden, want anders dan vinden we niet allemaal werk. Maar goed, om het lang verhaal kort te maken, want de dag mag niet uitlopen, wil ik tenslotte nog meegeven waarmee ik dus, wat ik zo net zei, voor de volgende vereniging, sta sterk in je schoenen. Want het is niet makkelijk als jij weinig donaties hebt of donerende verenigingen of uitvaartondernemers, of noem dan ook hebt, die dan zoveel toezeggingen doen via de federatie en uiteindelijk krijg je niet eens de helft wat je eigenlijk nodig hebt voor het organiseren van zo'n dag. En als je dan komt van, maar ik had dit en dit en dit nodig, niet gehad.
En dan slaat de deur voor je dicht. Dan moet je het zelf verder oplossen. Maar gelukkig staan wij krachtig als vereniging om het dan tot zover te hebben gebracht. Ik dank u nogmaals heel hartelijk voor uw aanwezigheid. En natuurlijk alle Rokomans, alle Rokosaukisi, Rokoshwiti, Utang Bondro Srevi. Wat men zegt bij onze vereniging, Utana Opos getrouwd. Dank u wel. Ja, warm applaus en dank u voor de voorzitter Edeman Fujitani. Dank u wel voor de plaats. Ik mag nu uitnodigen de voorzitter, zuster Diana Varij, voorzitter van de Federatie Surinaamse Aflegverenigingen in Nederland. Mag ze met het bestuur even naar voren komen, het gehele bestuur. Dan kunt u de bestuursleden, de nieuwe bestuursleden voor zover niet bekend, ook nog even zien. Ook de vereniging uit Suriname. Ik vraag u aandacht voor de voorzitter Edeman van Conferentie van Federatie Surinaamse Aflegverenigingen Nederland. Odi alle Rokeman, blij jullie te zien. Genodigde gasten, gedag. Vertegenwoordigd van het stadsbestuur, geestelijke uitvaartverzorgers, dienaren, afleggers en de overige aanwezigen, goedemiddag, Odi. Een van harte welkom op deze landelijke Dinari Day, de Dag der Afleggers 2023. Blij om u allen op deze dag te ontmoeten, de dag waar velen van ons naar hebben uitgekeken, sinds september 2019. Het coronavirus is de spelbreker geweest, waardoor het niet mogelijk was om in de tussengelegen jaren deze jaarlijkse toekerende festiviteit te organiseren. Daar het mijn eerste zittingsjaar is als voorzitter van de federatie, om u te mogen toespreken, vind ik het fatsoenlijk om mij voor te stellen. Want niet iedereen kent mij nog, denk ik. Aan degenen die mij nog niet kennen, ik ben zuster Diana Varij, tevens moeder en voorzitter van Afleg Ezekiel. Mijn aflegvereniging zit daar. En nu bijna een jaar ben ik als voorzitter gekozen voor de Federatie Nederland. Het is bijna 45 jaar geleden dat het Afro-Surinaams aflegwezen in Nederland voet aan de grond zette. De aflegverenigingen Betania, AV Betania zit daar, en Sakafasi, AV Sakafasi, daar in de hoek, baanden de weg als eerste twee, waardoor vele andere verenigingen hierin volgden, om de laatste gewenste zorg te verrichten bij velen die ons zijn voorgegaan. En ook de nodige troost te bieden aan nabestaanden. De eer om vandaag hier te staan en u te mogen toespreken heb ik naast God en aan u, broeders en zusters, te danken. Om niet eraan voorbij te gaan wil ik u uit het diepste van mijn hart, de leden van het oud-bestuur, bedanken voor hun inspanning en het werk dat zij de afgelopen 7 jaar gedaan hebben voor de federatie. U hebt ervoor gezorgd dat wij het aflegwezen de lang verdiende erkenning hebben gehad van de bijschrijving van de Afro-Surinaamse afleggerituelen op de lijst van immaterieel erfgoed. Ik zou u willen vragen, leden van het oud-bestuur, om te gaan staan, zodat wij u een daverend applaus kunnen geven. Ik vervolg mijn toespraak door te zeggen dat sinds mijn aantreden gebleken is dat er vele dienaries zijn die eens te meer behoefte hebben aan kennisverrijking over basisgrondslagen, vakinhoudelijke nieuwigheden, werk- en beleidsvoeringsstructuren en dienstverlenende aspecten. Wij zullen als federatie hieraan niet moeten voorbijgaan,
maar aandacht schenken en de zaken behandelen en afwikkelen op het niveau waartoe horen. Want kennis is macht en samen staan we sterk. Het werk dat het voormalig bestuur voor ons heeft achtergelaten zal voortgezet worden en het beleid zal erop gericht zijn om allereerst ervoor te zorgen dat de borging van de Afro-Surinaamse afleggerrituelen bijgeschreven blijven op de lijst van immaterieel erfgoed van het kenniscentrum. De onderlinge binding en samenwerking tussen federatie, bestuur en vereniging gaan helpen bevorderen, bijeenkomsten en trainingen organiseren, lezingen verzorgen, vereniging helpen sterker te worden en het verjongingsproces binnen verschillende verenigingen te helpen stimuleren. Om het werk van de federatie in haar totaliteit adequater, efficiënter en deskundiger te kunnen verrichten, zijn vanuit de eerdere afspraken met het voormalig bestuur en het hoofden van meer ruggensteun 2 werkarmen ingesteld, namelijk het advies en de raad der hoofden. De adviseurs van het adviesorgaan zullen de raad der hoofden helpen opzetten en de raad zal belast zijn met het helpen ordenen, beheersbaar maken en verder ontwikkelen van het aflegwezen volgens werkbare structuren en methoden. De raad zal volgens beleidsinzichten uit minimaal 5 en maximaal 7 leden bestaan en waar uiteindelijk 1 in de Gran Brada en 1 in de Gran Sisa zal moeten voortvloeien. Waarde broeders en zusters, hetgeen ik u nu ga zeggen is om u allen tot bezinning te brengen. Tijden zijn gaan veranderen, wat maakt dat wij voor de toekomst op eigen kracht de landelijke Dinari zullen gaan moeten organiseren. Deze dag is van ons, dus dan gaan wij ook beleid hierop loslaten. Met betrekking tot de zakenpartners, met name de uitvaartondernemers en enkele multiculturele uitvaartverzorgers, hebben we een jarenlange goede en vruchtbare samenwerking gehad. En in mijn optiek en wetenschap ben ik heilig van overtuigd dat beter kan dan wat het nu is. Mogen ik ervan uitgaan of de hoop uitspreken dat dit niet uitmakende welke veranderingen de tijd, nieuwigheden, vernieuwingen met zich meebrengt, maar dat wij elkaar recht in de ogen kunnen blijven aankijken en met wederzijds respect en waardering met elkaar in gesprek kunnen gaan en blijven voor een goede samenwerking. Tegen de geestelijke wil ik zeggen, u doet goed en belangrijk werk. Blijft u op een waardige wijze het woord van leven, houvast, hoop en troost brengen voor degenen die een beroep op u doen. Tot slot wil ik tegen mijn broeders en zusters zeggen, wij zijn waardige mensen. Heb elkaar lief en leef in vrede en vreugde met elkaar. Dien het algemeen belang in alle oprechtheid naar eer en geweten. En mogen de goede zorgen van God u bewaren. Het gaat u allen goed en gado na wie visie man. Broeders en zusters, u hebt op uw tafel een hele mooie waaier op een stok. Dit is verzorgd door onze zuster Joan de Wit van AV Ebenezer. En we willen haar dank zeggen voor de mooie decoratie die zij heeft geschonken aan deze dag. Zuster Joan, wil je even staan? Broeders en zusters, een fijne dag. Heel veel plezier. Mekubi Makanara Awara. Ja? Happy
naar Brentje en naar Glory Kas. Dankjewel.